Denk, onderdeel van GGZ Friesland, het een methode ontwikkelen om met hulp van een zogenaamde Oculus Rift bril angststoornissen te behandelen. Bij deze methode kunnen patiënten door een bril echte situaties nabootsen. Dat kunnen van allerhande fobieën wezen. Wij gaan vooral bezig met mensen met een paniekstoornis, met agorafobie. Dat is een duurwoord voor pleinvrees. Dat binnen de behandeling werd wij vooral nou mee aan de slag gaan. Bij de psycholoog wordt gebruik maken van de speciale bril. Daarnaast het, denk ik, een app ontwikkelen voor mensen om thuis te oefenen met haar mobiel. Maar een karton dwarsje dat de smartphone inkent, kunnen mensen thuis de situaties naadwan. Wel moet dit in goed is, maar de behandelaar dienen worden. Homans denkt dat deze methode in de toekomst van meer klachten broekt worden kan. Ik denk dat hierin wel een grote toekomst in leidt, omdat het een hele hoop extra's biedt. Nou, hoeveel mensen het net al zelf te doen, maar dan kun je het in de behandelsessie nemen. Dus de angst die mensen hebben, die helst in de behandelkamer, werd er als behandelaar volle beter inspelen kist op waar mensen bang voor binnen en kist ze meteen feedback en hulp jan. Dit maakt de stap om de confrontatie met angsten aan te gaan ik een stuk lietser.